Nevens de jochter had de jongen ernstige gedragsproblemen. Daarvoor moet hij behandelen worden in een TBS-instelling. De straf zelfs valt ook heger uit als de eerste van de officier van justitie. De officier van justitie heeft een jeugddetentie voor de duur van 14 maanden gevorderd. De rechtbank is van oordeel dat uit het oogpunt van vergelding slechts de maximaal aan verdachte op te leggen jeugddetentie recht doet aan de ernst van het feit. Alles afwegend zal de rechtbank aan verdachte een jeugddetentie opleggen voor de duur van 24 maanden met aftrek van de periode die verdachte in voorarrest heeft doorgebracht. De twee hier een spul kregen om cocaïne. Daarbij is het slachtoffer Delftutsen. Hij naaide uit, maar zakken op stritten in elkaar en is daar verstoorn om zijn verwoenings. De advocaat van de verdachte weet nog net of ze hege beroep ontekenen in de uitspraak. We gaan daar nog heel duidelijk naar kijken, want een openbaar ministerie wat 14 maanden eist in deze zaak en 10 maanden daarbovenop. Even kijken wat precies de overwegingen zijn geweest voordat we daar echt op kunnen reageren.